Tel Aviv begonnen van hij top 10 Afrikaanse beste rappers. Bro, zij gaan me niet dik jongens kijken. Zij gaan mij niet dik jongens kijken. No man, dan gaat ze wel serieus mas kijken. Hoe zit die plek op de wip? Ik represent. So special. Ik ga naar Rijkman wis. Verenig aan de riede klank, hij van mij divine. Die dan speel over time in my mind. Ik is zeker en waar God zijn af zo designs. Als je veel jou maar high school. My God, je trace go. Zij dat gemaakt, hey yo. My God, je trace go. Als je naar jou kunnen schrijven. My God, je trace go. Ze maakt voor jou broze tijd. My God, je trace go. Hallo vanaf is ik go. Toen zei ik youngster en cream. Zodas, Kroba, Join en Ali B. Capital L, Krego of Ali G's. Wat ik denk is hoog tijd dat half weet ik ze niet niks. En honestly, eerlijk waar, ik heb de following. Die following is wat maakt dat ik 100 geen op het wies. Zwak jongens achtige los verdien. Toen kom ik 3 producers wat mij al verniet. Ik kan alles zien, wat ik zie is om mij door. Ik kan vinnig rip, Insta dat ik me als ik drop. Ik zie veel van top. Ik kan basis alles doen mijn bro, behalve stop. Kijk hier, die mannen move zoals ik movie. En deze reden hoe kom ik die features doen. Rappers moet verstaan, die game gaat niet op luxe. Wat mijn standards is hoor, dat zal je over mij is een school. Ik ga naar Rijkman wis. Verenig aan de riede klank, hij van mij divine. Die dan speel over time in my mind. Ik is zeker en waar God zijn af zo designs. Als je veel jou maar high school. My God, je trace go. Zij dat gemaakt, hey yo. My God, je trace go. Als je naar jou kunnen schrijven. My God, je trace go. Ze maakt voor jou broze tijd. My God, je trace go. Als je veel jou maar high school. My God, je trace go. Zij dat gemaakt, hey yo. My God, je trace go. Als je naar jou kunnen schrijven. My God, je trace go. Ze maakt voor jou broze tijd. My God, je trace go. Zo wat maakt iemand die go? Besides, zijn lyrical abilities en flow. Onthoud, meeste van die rappers hier is broke. Hoe zit die tijd voor jou stupid? Insta-quotes, zij moet alles doen. Rap, acting, in fashion. Basically moet zij kan great wees besides your passion. Zoals allemaal als goats, los al die debates. Energie en kan muziek maken met een mic en interface. Maar eerlijkheid, dat is wat ik prefer in respect. Mijn bro, dat is wat zij gaan earn. Hoe kan ik zeggen ik de greatest of all time? Als ik er nog niet eens voor Krim gezien het in zijn brein. Voor Ali B en zij zijn die gezien het in hun brein. Voor youngster en jammer bezem op Cloud9. Mannen met punchlines en legendary freestyles. Zo brother, moest ook onnodige beef guys. Rijkman wis. Verenig aan de riede klank, hij van mij divine. Die dan speel over time in my mind. Ik is zeker en waar God zijn af zo designs. Als je veel jou maar high school. My God, je trace go. Zij dat gemaakt, hey yo. My God, je trace go. Als je naar jou kunnen schrijven. My God, je trace go. Ze maakt voor jou broze tijd. My God, je trace go. Als je veel jou maar high school. My God, je trace go. Zij dat gemaakt, hey yo. My God, je trace go. Als je naar jou kunnen schrijven. My God, je trace go. Ze maakt voor jou broze tijd. My God, je trace go. So special. My God, je trace go. My God, je trace go. Trace go.